Mijn naam is Caroline Vrijns en ik ben nu op bezoek bij juf Femke in het vierde leerjaar van de Europaschool in Genk. Kom maar binnen, hè mannen. Handjes wassen, bankjes ontsmetten, op je gemakske. Ik ben hier om te kijken hoe zij enerzijds door in te zetten op warme relaties en anderzijds door een sterk groepsgevoel in haar klas te creëren, werk maakt van echte taalleerkansen voor haar kinderen. Goedemorgen, schatten. Goedemorgen. Hoe moet het? Ça va? Wakker vandaag? Top, oké. Gaan we eerst eens kijken wat we vandaag allemaal gaan doen? Ja? Is er iemand die dat wilt ophangen? Die heeft dat nog niet gedaan. Jonas? Ik denk dat er iemand is die iets wilt laten zien, hè? Ik ook. Wat gaat doen? En je wilt iets vertellen? Ja, doe maar. Dus morgens komen de kinderen op hun gemakje binnen en daarna begin je met het kringgesprek. Waarom vind je dat belangrijk om zo de dag te beginnen? De school waarin we hier zitten bevindt zich in een wijk waar dat heel diverse kindjes naar de klas komen met allemaal hun eigen bagage. En sommige kinderen maken dingen mee die moeilijk zijn van thuis uit. En ik vind het heel belangrijk dat we weten als leerkrachten welke kinderen we 's morgens in de klas krijgen. En dat het niet zo evident altijd is voor onze groep om onmiddellijk te starten met rekenen of met taal. En dat het soms belangrijk is om vragen te stellen van hoe is het vandaag eigenlijk met u? Hoe gaat het? Ben je ongerust nu? Nee? Oké. Heb je er vertrouwen in dat het goed komt? En als ze dan hier in de klas komen en ze voelen van oké, hier kan ik op adem komen, dit is ook wel echt een thuis voor mij, dan denk ik dat hun dat sterkt en vertrouwen geeft en gewoon een goed gevoel. Wat denk je, zou die zich pijn hebben gedaan? Ja, denk je van wel? Mannen, als iemand valt en die zegt oi oi, zou je dan pijn hebben of niet? Wie denkt van wel? Wie denkt van wel? Wie denkt van niet? Waarom niet, Moussa? Waarom zou die geen pijn hebben? Ik merk dat het heel belangrijk is voor de spreekdurf dat de kinderen zich op hun gemak voelen in de klas. Ja. En ik vind het ook heel belangrijk dat de kinderen mogen spreken op hun tempo. Dus dat ik niet zeg, kom aan, hè, vandaag gaat jij iets vertellen. Ik wil graag dat ze de spreekkans nemen wanneer ze zich daar zelf klaar voor voelen. Maar die voorwaarde van die veiligheid is voor mij essentieel. En aan al de rest kunnen we wel sleutelen. Wat denken de meisjes? Is dat moeilijk om FBI-agent te zijn? Ja. Wie is FBI-agent? Mijn mama is in Brussel. Chic, echt. Kan dat? Kunt je een FBI-agent zijn als je in België woont? Ja. Echt? Ik dacht dat dat zoiets Amerikaans was. Nee. Ja, we zien dat succesvolle taalverwerving ook heel erg samenhangt met de mate waarin je je op je gemak voelt ergens. Als je als kind het gevoel hebt van oh, de juf die ziet mij graag en de klas, daar kan ik ook echt mijn inbreng doen en die gaan er ook mee aan de slag. Dan zien we dat er ook heel mooi samenhangt met een sterke taalverwerving. FBI is een beetje hard werk. Ja, ik denk het ook. Arif is een anderstalige nieuwkomer die nog niet zo lang in België is. En hij is nog volop bezig met het leren van taal. Je mag het ook in het Turks zeggen als je nog extra uitleg wilt geven. Ik vind het fijn dat de kinderen zichzelf kunnen zijn en allemaal iets kunnen delen. En ik wil niet dat hij tegengehouden wordt omdat hij het Nederlands nog niet volledig beheerst. Mm. Het is leuk dat hij die dingen al in het Nederlands begint te vertellen, maar ik wil niet dat het daar stopt. Dus als hij de woorden niet meer vindt, dat hij niet het gevoel heeft van oké, ik kan niet verder, hier houdt mijn verhaal op. Juf, die zegt dat die niet altijd lachen, die zegt dat die veel discipline hebben. Wow. Maar mijn doel is dat hij zelfvertrouwen opbouwt, dat hij iets kan delen, dat hij zich kan uiten. En dan is het fijn als hij in het Turks nog verder kan in de details en toch volledig kan zeggen wat hij wilt. En de kinderen vertalen het dan. Ja. En dan hoort hij het toch opnieuw in het Nederlands. Heb je een woord verstaan? Ja. Welk? Parcours. Ja, leuk. Ja. Leuk. Was dat chic, Arif? Je Femke maakt ook gebruik van de thuistaal van de kinderen in de klas. En op die manier zorgt ze er ook voor dat ze dat deel van hun identiteit ziet, erkent en plaats geeft in de klas. Dat dat niet weggestoken moet worden zodra we de school binnenstappen, bij wijze van spreken. En dat zorgt voor veiligheid aan de ene kant en aan de andere kant ook voor manieren om bruggen te slaan tussen hoe zeg ik dat nu in mijn thuistaal en hoe doe ik dat in het Nederlands. Mannen, ik wil u nog aan de beurt laten, maar we hebben een systeem nodig waarop er zoveel mogelijk kindjes nog iets kunnen zeggen.
Een systeem waarop iedereen aan de beurt kan komen voordat het 8:40 is. Heeft u een idee? Neva? Femke vraagt ook heel vaak aan haar klas van hoe willen jullie dit aanpakken, hoe zien jullie dit? En dat zijn ook echt oprechte vragen, dus niet dat ze zelf al bedacht heeft, zo gaan we het doen en pro forma vraag ik even wat de klas vindt. Zij geven echt een antwoord en zij gaat er ook echt mee aan de slag. Op die manier zijn kinderen dus echt volwaardige participanten van het klasleven, kunnen zij ook mee bouwen aan hoe het klasleven eruit kan zien. Iedereen moet zijn vinger opsteken. Nee, alleen die iets geloofd. De kinderen opsteken en dan ja. En als er veel kinderen zijn met de vinger omhoog? Een kort verhaal. Een kort verhaal? Ja. Goed, ja, we gaan beginnen. Ik denk dat veiligheid heel veel te maken heeft met inspraak hebben. Wat mag ik zelf doen? Kan ik hierin beslissen? En als het niet lukt, ja, dan is de leerkracht er nog. Soms denken we als leerkracht, we weten het wel en zo is het goed. Maar uiteindelijk zijn het de kinderen die in de klas zitten. Dus de beste antwoorden en oplossingen komen van hun. En als zij dat zelf mogen beslissen en zelf mogen zoeken, ja, dan maakt dat ze veel gemotiveerder zijn en veel meer verantwoordelijkheid op gaan nemen. En dan is die dynamiek veel beter in de klas. En wat zien we? Vertel eens. Dat is de zee. Oh. Zijn dat vissen? Ja. Die zijn echt heel mooi. Waarom heb je die wit gelaten? Weet ik niet. Waarom denk je dat die wit zijn gebleven? Juf Femke heeft een heel sterke interactiestijl. Ze stelt heel veel denkontwikkelende vragen aan de kinderen. En dat is wat we noemen een actief-productieve stijl. Femke belichaamt voor mij heel veel van wat we noemen het model van een krachtige taalleeromgeving. Waarin je dan als leerkracht inzet op een veilig klimaat, sterke relaties, warme relaties, een fijn klasgevoel. Maar ook wel echt stevige uitdagingen voor school tot aan de klas. Ik heb foto's bij voor jullie. En dat gaat over de school van heel lang geleden. Kijk maar eens. De taalles vandaag bestond eruit dat we een uitnodiging gingen schrijven voor ons feest, dat de school 25 jaar bestaat. En het is de bedoeling van de school dat de kinderen daar actief aan meewerken. De directeur wil graag een feest geven, omdat, ja, je mocht allemaal komen, omdat de school 25 jaar bestaat. En nu wil ik met jullie graag een uitnodiging schrijven om mensen uit te nodigen die ook naar ons feest kunnen komen. Oh, ja, ja, ja. Weet je wat een uitnodiging is? Ja. Ik heb eerst verteld waarvoor de uitnodiging diende. Dan hebben we een uitnodiging laten zien, samen gelezen op het bord. En hebben alle stukjes eruit gehaald hoe dat een uitnodiging eigenlijk opgebouwd is. Voor wat is dat een uitnodiging, deze? Eunice. Om naar de verjaardag. Ja, dat is een verjaardagsuitnodiging. Hè? Wie wilt nog een stukje verder lezen? Moest ze? En dan was het de bedoeling om ook nog iets te verwerken van wat voor een school is de Europa School eigenlijk. En daarvoor heb ik ze leerkrachten en mensen van ons team laten interviewen. Beste directeur, wat vind je leuk aan deze school? Wat ik leuk vind aan deze school, dat wij heel veel verschillende soorten kinderen hebben. Door het interview te doen, zijn de kinderen bezig met vragen te stellen en te bedenken. Dus ze gaan goed moeten articuleren, ze gaan luid genoeg moeten spreken. Ze gaan moeten nadenken, wie heb ik voor me zitten, wat is mijn publiek? Dus het zijn wel veel dingen die aan bod komen. Heel goed, top. Ja, echt heel tof. Heb je ook gevraagd wanneer het feest is? Bij betekenisvolle taken is de hamvraag altijd: welk motiverend doel geven we aan de kinderen? Waarom is het voor hen relevant? En voor leraren is dat iets anders. Leraren denken aan de doelstellingen die ze willen bereiken. Maar kinderen hebben een eigen doelstelling nodig op hun niveau. En dat kan een projectje zijn waarmee ze aan de slag gaan. Dat kan iets fictiefs zijn. Maar er moet een concreter eindresultaat zijn. Maar eerst moeten we kijken wie dat er allemaal komt. Beste mensen vond ik goed. Ik heb ook familie en vrienden gehoord. Dat is allemaal goed. Het grappige vind ik ook dat kinderen in de klas van Juf Femke niet door hadden zelf dat ze met een taalles bezig waren. Net omdat Juf Femke dat zo goed had ingekleed in een actuele vraag van de school, bijvoorbeeld van het schoolfeest. En daarbinnen wordt er dan heel mooi gefocust op bepaalde talige aspecten, maar het is niet geïsoleerd. En dat maakt het heel sterk. Hoe was het bij de andere groepen gegaan? Ja. Anessa, bij u? We waren bij de directeur. Als de opdrachten wat moeilijker worden, dan kan het ook misgaan.
En dan doe je dat het liefst in een groep waar dat je durft fouten maken. En een groep die dat ook gaat aanvaarden. En daarom is dat klimaat zo belangrijk, omdat we dan verder geraken en omdat de kinderen dan verder kunnen groeien. Je mag allemaal je rekenboek nemen. Jullie beslissen zelf. Kan ik het goed? Heb ik geen hulp niet meer nodig? Als ik geen hulp meer nodig heb, dan ga ik vandaag bij de orka oefeningen maken. Tijdens de rekenles laat je de kinderen kiezen welk spoor ze volgen. De orka, de gorilla of de tijger. Waarom vind je dat belangrijk dat ze zelf kiezen of ze alleen gaan werken met hulp of met hulp van jou? Ik vind het goed dat ze zichzelf leren inschatten. Omdat anders ga ik die inschatting maken. En dan zitten kinderen op hun plaats en laten het gebeuren. En ik wil dat ze zelf actief gaan nadenken. Welk niveau kan ik eigenlijk? Wat kan ik doen om nog een stapje hoger te gaan? Heb je niet gekeken? Wist je dat uit je hoofd? Dat is goed. Heel chic. Doe maar alleen verder. Je kan het. Ja, ik merk ook als ik de kinderen soms loslaat en ze beslissen zelf wat ze nodig hebben, dat ze heel andere dingen aanreiken dan dat ik had gedacht, maar soms ook moeilijkere dingen. Ja. Maar we vergeten dat de groei vanuit de kinderen komt en niet vanuit wat wij voorop stellen. En dat het leren niet alleen uit een werkboekje komt of uit het plan van de juffrouw, maar vooral uit wat zij zelf aandragen en hoe dat we daarmee omgaan. Als ik de handleiding neem, dan heb ik een typische handleiding voor een typisch kind in een typisch vierde leerjaar. En niks hier is typisch. Gaan we naar buiten? Gaat je stil kunnen zijn? Ja, kom, we gaan het vliegtuig gooien. Eigenlijk kan je tafelwerving vergelijken met het groeien van een boom. Een boom groeit natuurlijk niet zomaar. Die heeft ook een voedingsbodem nodig, licht, lucht, nevenbeplanting, een fijne plek. Dus de rol van de leerkracht zit in het zoeken van hoe kan ik nu die voedingsbodem vruchtbaar maken voor alle kinderen in mijn klas. Ik denk dat sommige leerlingen zich niet op hun gemak voelen of het idee van zichzelf hebben dat ze dingen niet kunnen, dat ze zich wat minder voelen. En dan denk ik dat het als leerkracht heel belangrijk is om vertrouwen te tonen, om te laten zien, ja, maar je bent hier wel goed in en je kunt het wel al. En dan is het als leerkracht belangrijk om dat als eerste te tonen en uit te stralen. En heb je al veel moeten vertalen? Nee, dat is heel goed. Perfect. En er zijn altijd zoveel dingen die we van kinderen kunnen zeggen die goed lopen. En ik denk dat het heel belangrijk is dat kinderen daarna naar huis gaan met een rugzak waar niet alleen maar problemen in zitten en moeilijkheden, maar ook een rugzak met dingen in van, ik ben getalenteerd. Ik kan veel dingen al goed. Ze hebben me graag. De kinderen hebben me graag. De juf heeft me graag. En morgen ga ik opnieuw terug naar die plek. En kan ik opnieuw gaan groeien op een plaats waar ik graag gezien ben.